Ik ben Isabel van Meer, 24 jaar en Gemlot-trainee bij SciTech. Ik wist eigenlijk heel snel dat ik scheikunde wilde gaan doen. En dat kwam omdat ik heel erg van koken hou. Ik vergelijk het koken ook altijd met scheikunde. Alleen mag je bij scheikunde de lepel niet aflikken. Ik heb een Master Science en Business Management gedaan op Utrecht Universiteit. Maar ik miste die link met de buitenwereld. En dat betekent eigenlijk dat ik iets meer de zakelijke kant op ging van het hele beta-vak. En ik was afgestudeerd en ik vroeg me af, wat zal ik nu gaan doen? En ik wist eigenlijk meteen dat ik terug wilde naar Gemlot, hier in Limburg, omdat die plek eigenlijk echt mijn hart heeft gestolen. Ik ben op Gemlot begonnen bij Chill. Chill is echt de plek voor de student die het eigenlijk klaarstond voor het werkveld. Ik zelf heb ook bij Chill gezeten. Ik heb hier mijn minor gelopen. En tijdens mijn minor heb ik onderzoek gedaan naar een monomeer zonder krimpeffecten. Moet je voorstellen dat je een kroon hebt en dat die er op een gegeven moment uitvalt. Je moet naar de tandarts, het is vervelend, het doet pijn. En voor die mensen met die problemen zou je bijvoorbeeld een monomeer kunnen gebruiken wat niet krimpt. Tijdens het opzoeken van die link, van waar heb ik dat monomeer nou voor nodig, kwam ik erachter dat ik dat eigenlijk heel interessant vond. Het vertalen van techniek en technologie naar de praktische buitenwereld. Ik kan mijn ideale baan creëren door hier op Gemlot aan de slag te gaan. Binnen het Gemlot traineeship kan ik binnen 3 verschillende bedrijven een kijkje in de keuken nemen. We mogen overal dus aan de slag gaan. We krijgen eigenlijk overal een soort van carte blanche inderdaad om mee te draaien in de organisatie. Die carte blanche die heb ik echt op een leuke manier kunnen benutten bij SciTech. En daar heb ik een community opgericht. Het focust zich erop dat het alle mensen binnen het bedrijf Jong van Geest met elkaar in verbintenis brengt. Dat mensen elkaar kunnen inspireren, met elkaar in gesprek komen en het bijvoorbeeld kunnen hebben over carrière mogelijkheden binnen het bedrijf. Ik ben met vol enthousiasme teruggekomen hier op Gemlot, waar al die kansen en toekomstpunten op me liggen te wachten.